Voorbellen even met de sterren van de politiekredactie van RTL, mag ik toch langzaam wel zeggen. Fons Lambie, hoi Fons. Hoi, hallo. Oet Ikkelder, hè? Zeker, Oet Ikkelder. Ja, wie lang bent je nu weg door, Fons? Ik ben er al op mijn 18e weggegaan. Eerst naar de school van journalistiek in Tilburg te gaan. Ja. En vanuit daar ben ik uiteindelijk stage gaan lopen bij RTL Nieuws. En daarvoor heb ik gewerkt en ook stage gelopen bij L1. Oké, ja, dat kennen we ons nog wel herinneren. Fons, wie bent je eigenlijk qua dialectgebruik opgevoed? Word je ouders zo streng in? Of wie ging dat bij je? Nee, streng niet. Nee, verkalde gewoon hem altijd plat Ikkelders. Ja. En natuurlijk op school kalt ze dan Hollands. Of probeert ze dan Nederlands te kallen. Maar eigenlijk altijd met vrienden, met familie en hem altijd plat gekald. En dat verlustte nooit. Want ik denk ook nog altijd in het plat. Dus als ik in zichzelf nadenk, dan is toch gewoon Ikkelders de eerste taal. Ja. En dan kunt ze dan uiteindelijk hoe het in Hilversum en in Den Haag ook, waar die werk is, moest ze dan steeds 1-0 achter als Oet Ikkelder als jongske door binnen kunt gewandelen? Moest ze dan vechten om die plek te verwerven? Of valt dat met? Nou ja, ik weet niet of dat echt met afkomst is. Ik denk dat in zo'n wereld, en zeker in de mediawereld en ook in de politieke wereld, natuurlijk, daar zit een bepaalde competitie in en daar zit een bepaalde pikorde zit erin. Maar ik weet niet of dat echt anders is in het bedrijfsleven. Ik denk dat ze er ook met te maken. En of ze echt op achterstand steeds als ze uit Limburg komt, daar geloof ik ook niet zo in. Het is natuurlijk waar, toen ik echt filmpjes ging inspreken bij het RTL Nieuws, wat ze bij L1 groot genoeg vond om in te spreken. Dus het helemaal niet erg was. Als er echt een zachte G was. En dan zagen ze bij RTL van, dit lijkt toch te veel af. Dan kunt je toch eerst logopedie geven om te zorgen dat het niet afleidt. Niet dat de lui nooit sloren en denken van, dat is een Limburger die het inkalt. Maar dat het toch zo'n neutraal mogelijke stem is. En natuurlijk mogen ze huren hoe ze vandaan komen. En zal ze dat ook bij mij altijd blijven huren. En zou dat ook heel raar zijn als dat helemaal is afvliegen. Maar het moet niet dusdanig zien dat het echt gaat afleiden. Ja, dat is nu een verzorgd zuidelijk accent, zeg maar. Ja, soms denken lui wel eens dat ik uit Brabant kom. Dat vind ik dan dat wordt dan niet de bedoeling. Maar dan ben ik dus een beetje opgeschoven. Maar dan ik hoop in ieder geval niet dat ze die zachte G... En dat is natuurlijk voor het vak van een televisieverslaggever, hoe het uiteindelijk gaat om het verhaal wat ze vertelt. Ja. Dan is dat natuurlijk anders voor als voor een politicus. Want denk maar bijvoorbeeld aan Camille Eurlings. Die heeft het nooit afgeleerd. En ik denk dat hij het misschien wel een beetje cultiveerde. En ik denk dat dat ook geldt voor andere Limburgse politici. Dat ze het niet te veel moeten afleren. Want dan gaat het natuurlijk ook om de politicus. Maar als het bij mij gaat om mijn item, dan moet natuurlijk niet mijn accent afleiden. En dat ze dan in de rest van Nederland zitten te loren van voor ons eigenlijk zeggen, voor een politicus is dat misschien wel een enorme link juist met een grote achterban die hij had. Ik denk zeker voor een Limburgse politicus die mikt op de Limburgse stem, die kent het beste toch niet al te veel Hollands kallen. Nee. Wie is dat met tech eigenlijk? Want toen komt ook die Limburgse Kamerleden en zo, die komt toen allemaal tegen. Geet dat op het... Hey Fons, wie is het jong? Of liet dat toch afstandelijk en dan netjes in het Nederlands? Nou, het is meestal... als je eenmaal, tenminste dat heb ik last van, als je eenmaal met iemand in het Hollands best begoes, dan is het lastig om terug te gaan naar het plat. En het is natuurlijk maar dat zullen Friese of lui die uit de Achterhoek komen, ook hebben als je in de tegenkomst die uit dezelfde regio komt, dan heb je natuurlijk altijd sneller een klik of gaat om over te kallen of om eens te refereren aan carnaval. Dus dan deze dat gaat sneller, maar die verhouding tussen een politicus en een journalist is natuurlijk altijd al een beetje... Het is geen goede verhouding tussen twee vrienden. Het zijn altijd twee lui die gaat van een motten, bij wijze van spreken. Dus het is toch altijd... Het is niet een gewoon gesprek. Het is nooit een gewoon persoonlijk gesprek. Dus dat natuurlijk, daar maakt ze soms gebruik van en soms hulp het. Maar het is niet dat ze daardoor eigenlijk gigantisch veel hebben of zo. Ja, maar dan houdt het wel net over die kleuring, zeg maar. Dat zuidelijke accent dan wel behouden. Dat is denk ik ook groot. Maar hulpt zich dat
omdat het misschien voor ons wel juist gaat vriendelijker overkomt? Ja, ik heb wel gemerkt, maar ik weet niet of dat zozeer... Maar ik denk dat het wel een beetje aan mijn zachte G ligt. Als je een harde G hebt en de caps... de G staan heel scherp vragen, dan komt het als soms heel snel, heel pinnig en heel haaluver. En als je dat met een zachte G is, dan kent het soms nog eens gaat vriendelijker overkomen en is misschien de geïnterviewde nog eens bereid om nog... Zit minder snel in de verdediging en is nog bereid om erop in te gaan. Dus ja, soms in interviews, en zeker als bijvoorbeeld ministers of politici onder vuur liggen, ja, dan merk ik wel dat ze soms als dan journalisten er heel haal op in kunt hakken, dan slunt luid touw. Maar als ze de vraag dus gaat minder haal stelt of misschien gaat voorzichtiger, dan antwoorden ze niks meer. En misschien hulp een zachte G dan ook wel. Want dan komt het gaat vriendelijker en gaat gemoedelijker over. Ja. Wat natuurlijk ook alleen maar het is het gevoel. Want de inhoud, de rest van de inhoud, het deed er niks aan af. Nee. Maar het heeft gewoon te maken met wie het overkomt. Ja. Hollands kind soms helder en pinniger overkomen. Ja, dus daar is dan soms wel een beetje voordeel van. Volgens veel zien tegen natuurlijk altijd in het neuts. De vertel zoals binnen 1,5 minuut wat in de persconferentie zit die dadelijk komt en zo. Daar had ze net jasje aan en nog steeds dat serieus te doen. Ja. Maar in hoeverre is de politiek voor dich ook entertainment? Nou, ik zie het niet als entertainment. En ik denk ook niet dat het dat is. In zekere zin is het natuurlijk wel een heel bijzondere wereld die niet de echte wereld is. Maar er zit toch show in voor ons, of niet? Natuurlijk, er zitten zeker elementen in van show. En er zijn heel veel lui bezig met hun imago, met hun beeldvorming. Maar het is vooral in de journalistiek om doorheen te prikken. En zoveel mogelijk het echte verhaal te laten zien. En te laten zien wat er echt aan de hand is. Wie lastig dat toch is. Want ja, als dat zeker de afgelopen... Ik loop hier nu 10 jaar rond. En die afgelopen 10 jaar was dan één ding. Dus is het toch wel echt de opkomst van social media. Ja, vroeger houden politici nog een gezet aan een televisiezender nu om hun achterban te bereiken. En nu zien ze gewoon dat ze er ook omheen kennen en hun eigen filmpjes kunnen uploaden en hun eigen journaals, hun eigen nieuwsuitzendingen kunnen maken op YouTube. En dat doen ze ook allemaal. Dus ja, in deze zekere zin is het natuurlijk ook wel... Er zit dus zeker een stukje entertainment in en er zit ook een heel goed stuk beeldvorming in. En dat is eigenlijk de afgelopen jaren alleen maar dominanter geworden. Maar daar zit Stu Nimmi als politiek verslaggever tussen als filter, hè, voor de nieuwsconsument, zou ik maar zeggen. Ze kennen in feite roepen wat ze willen. Ja, maar daarom denk ik ook dat de rol van een journalist ook belangrijker is geworden. In de zin dat als ze een informatie wil, bij RTL Nieuws of bij een andere zender of een gezet, en probeer ik nooit te beperken tot in een zender, maar probeer altijd zoveel mogelijk te lezen. Maar dan weet ze in ieder geval dat het voldeed aan de journalistieke normen. En als ze de gelang leus was op Facebook van een bepaalde politicus of de leus de gelang wat ze op Twitter of via de nieuwsbrief in de mail krijgt van een fractie, ja, dan krijg je natuurlijk nooit hoe zie slaag opkomen. Ja. En dat hebben ze natuurlijk bij de echte fatsoenlijke journalistiek wel. En dat is denk ik toch wel een rol die steeds belangrijker is en ook wordt. Best nog hartstikke jong voor ons, maar zit ze door op die plaats? Moet er voor dich over 70 jaar als een soort vermengelige wegjagen door? Of zit er ooit ergens ver aan de horizon nog het angst wat ze misschien op aanvult? Boeteland, ik weet het niet. Nee, ik moet eerlijk zeggen dat ja, dit was mijn droombaan en dit is mijn droombaan. Ik vind dit al altijd hartstikke leuk. Ik ben nog lang niet moe. Ik kan nog niet beloven dat ik dit nog tot mijn 70ste blijf doen. Echt, ik gang zo uit dan. Maar zolang ik het leuk vind, blijf ik het doen. En zolang ik dat gegeven is en gegund is, dat hangt natuurlijk ook van RTL af. Maar zolang dat kent, zou ik het doorgaan blijven doen. En dan heb ik ook niet de indruk dat het saai wordt of dat ik uitgeleerd ben. Ja. En zeker de afgelopen jaren hebben we al echt zoveel nieuwe dingen
die ze allemaal hebben metgemaakt. En daar hebben ze nu ook iedereen denkt gezien wat voor impact besluiten van het kabinet hebben, wie belangrijk controle is van de Kamer, wie belangrijk het is dat informatie klopt en dat er dingen worden uitgezocht, dat de regering gecontroleerd wordt en dat zonderlijk gebeurt. En ik denk dat we er nog lang niet met klaar zijn. Dus dan heb ik ook nog niet het gevoel dat ik klaar ben. Volgens mij begint Frits Westerdicht te mailen voor ons. Dankjewel hè. Dankjewel.